what time it is! Woo! Woo! I'm gonna wash. Oh, every goal is the goal. Woo! Ik heb nog goed maar ze maar ik het krijg. Ik lig maar dit man zei dat maar dat zij maar zijn TikTok. Ja? Zij kan zeggen zij is beste chommies. Maar je chommies is meer rustig. Oh, zijn er chommies op school? Ah, ik kan zeggen chommies op school. Ja. Kayla Kim Kai. Kayla Kim Kai. Teka mo sila say. Yes. O sa sa school ka bis. Stay sa mo. Sa mas may. Ay po. Ay, maar zo niet Puffy. Yes. You already know what it is. Hello, manis. Sakalakan pop. Yes, sakalakan pop. But now it's African. It's African. My bestie.